6,5 voor de wijze van rijden, een 7 voor de houding en zit en een 9 voor de algemene indruk. Dan gaan we nu kijken naar Jessie Bouwmeester met Flow van Ponyclub de Grensruiters. Rustig, hè. Het resultaat van Jessie Bouwmeester. Een parcours met 4 strafpunten, een totaal van 72 punten voor de stijl, een 7 voor de wijze van rijden, een 7 voor houding en zit en een 9 voor de algemene indruk.